Je merkt wel aan welke kant van de geschiedenis ze hier staan. The year is 1999. Europe is entirely occupied by the Americans. Well, not entirely. One small country of indomitable Serbs still holds out against the invaders. Dit betekent dat zij zichzelf hier zien als een soort van fort tegen het westers imperialisme. Goedemorgen. Of zoals ze hier zeggen, Mir Menjesi. Ik hoop dat jullie hebben genoten van Pristina, want we zijn onderweg naar onze volgende bestemming. We gaan namelijk naar Mitrovica. Dat was een stad, dat stond in de jaren 70 vooral bekend om de mijnbouw, maar ook om de culturele instanties, rock en roll, cultuur, universiteiten. Daar is helaas niet veel meer van over. Maar wat er nog wel is een grote Servisch-Kosovaarse gemeenschap. Daar gaan we kennis mee maken. Hoewel de huidige situatie in de Balkan relatief stabiel is, lijken de etnische spanningen nooit ver weg. Toch merk je daar op veel plekken in Kosovo weinig van, want ruim 90% van de bevolking is etnisch Albanees. Al is er nog altijd een scheiding met de etnisch Servische minderheid in Kosovo. Deze uit zich in de taal, het onderwijs, de politiek en de blik op het verleden. In de stad Mitrovica is deze verdeeldheid tussen de gemeenschappen het meest aanwezig. De stad wordt gespleten door de rivier de Ibar, waarbij aan de ene kant de etnisch Serviërs wonen en aan de andere kant de etnisch Albanezen. Ik kom aan in het zuiden van de stad, waar het merendeel dus etnisch Albanees is. En dat merk je ook gelijk, want een grote Albanese vlag hangt hieruit. Een verzetstrijder op een sokkel. Je hebt hier een moskee. En op de kruispunt hebben we natuurlijk een grote Kosovaarse vlag. En nog geen 800 meter verderop, aan de andere kant van de rivier, bevind je ineens in een andere wereld, lijkt het wel. Als je even kijkt, bijvoorbeeld hier aan de winkel staan dingen in het Cyrillisch, het Servisch schrift. Je hoort iedereen een andere taal spreken, de auto's. Ja, die rijden allemaal met Servische kentekens. Nou, de gebouwen, dat zijn niet meer schattige Ottomaanse gebouwen, maar een soort van andere stijl. En overal hangen Servische vlaggen aan de lantaarnpalen, aan de balkonnen. Dus mensen hangen ze zelf op. Je hebt muurschilderingen van allemaal orthodoxe priesters. En Russische vlaggen, Servische vlaggen. Maar de meest interessante is nog wel deze meneer, hier op het standbeeld. Dat is namelijk Lazar, dus een oud Servische vorst. Toen de Servische Rijk op zijn grootst was. En hier staat hij dan geprezen als standbeeld. Dit wordt ook dan gezien door de mensen hier als de laatste stronghold van de Servische staat. Je merkt wel aan welke kant van de geschiedenis ze hier staan. The year is 1999. Europe is entirely occupied by the Americans. Well, not entirely. One small country of indomitable Serbs still holds out against the invaders. Dit betekent dat zij zichzelf hier zien als een soort van fort tegen het westers imperialisme. Can I ask you something? There's a lot of Serbian flags all around this place. How come? This part is mostly inhabited by the Serbs. Yeah. And this is the only part of Kosovo where we are still living, because all other parts, most of the Serbs left. Why? Because it's forbidden to be Serb, it's forbidden to have a Serbian flag, it's forbidden to speak Serbian, it's forbidden to import goods from Serbia. Everything that has a Serbian in its name, it's forbidden. NATO came here in 1999, and from that time Serbs have a problem because we don't want to be part of NATO. Did you know a lot of people that left? Yes.
How was that for you to see a lot of the people you know leave? When someone wants to expel you from your home, it must be a problem. Soms kunnen de spanningen nog wel eens oplopen. Zo zijn er onlangs rellen uitgebroken rond de brug die het Servische en Albanese deel van Mitrovica scheidt. De aanleiding: een besluit van de Kosovaarse regering om Servische nummerplaten te vervangen door Kosovaarse. Dit werd door veel Serviërs gezien als een aanval op hun identiteit. Voor een buitenstaander zoals ik wordt de spanning vooral zichtbaar door de aanwezigheid van de Italiaanse Carabinieri en de KFOR. Deze NAVO-vredesmacht moet de veiligheid tussen de twee bevolkingsgroepen waarborgen en blokkeert een van de grensbruggen tussen de twee stadsdelen. Ik heb afgesproken met Nemanja, een etnisch Serviër die zijn hele leven in het noorden van Mitrovica woont. Hij heeft de stad door de oorlog zien veranderen en zet zich in om de rust en harmonie terug te brengen tussen de twee bevolkingsgroepen. This is the famous or infamous Mitrovica Bridge that unfortunately separates people rather than uniting them. There are some initiatives that the bridge should be reopened for traffic, which Serbian side or the Kosovo Serbs are strongly opposing because they fear for that it might bring more troubles or more tensions that are still very much present in Mitrovica, where the Kosovo Albanians consider this as a last frontier to conquer the north, if that's the term that is being very much often used nowadays. You will hear quite a lot when you speak to the people in Kosovo that you have these parallel structures. But again, this is something that it depends on which side of the bridge you are standing at certain points, so that you could be called either parallel or illegal, so to say. Because again, like according to Serbian constitution, Kosovo is part of Serbia. According to Kosovo's constitution, this is like independent countries who have a discrepancy and then two different narratives that people have to live through and live by here. Yeah. So the people in the south of Mitrovica and the north of Mitrovica, how do they interact with each other? Basically they don't, so that's one of the harsh realities that we face. You have youngsters who have never had the chance to meet peers from different ethnic background ever in their life, and they live in the same city. They live in the same city, but they have never met someone... Older generations, like people in their 40 plus or older, they've had the chance to either cooperate through work or through life as such before the war and before the bombing. So people kind of have... I grew up in this brotherhood and unity idea when for me was a normal thing to kind of live with different ethnicities next to each other, like having the neighbors in former Yugoslavia, but also during the 90s as well. But for these younger people who are in their early 20s, this is not a reality. They live in their mono-ethnic bubbles, if you like. So they work, they study in two different realities, in two different systems, each not recognizing another. They learn from different curricula, especially history, which is misinterpreted by, I would say, both sides. So each side interprets their own types of history. So growing up and learning in this type of mentality with the physical division here on the bridge brings more division within the young people. So apart from there is lack of possibility for them to meet because again there are no mechanisms or there is no willingness by the government to kind of bring these communities together to try at least to enable them initial contacts so that they could build these connections and maybe break these invisible barriers or invisible bridges that separate them rather than unite them. Het is zo gek. Het is het is weer zo'n testament voor hoe koppig en stom we als mensen kunnen zijn. Dat we dingen zoals religie of etniciteit een soort van als factoren gebruiken om elkaar te scheiden. Het is zo typisch en teleurstellend dat het nog steeds zo'n ding is. Nemanja zet zich met zijn organisatie in om de kloof in de samenleving te verkleinen door verschillende activiteiten te organiseren. This is our working area. This is how one of the activities look like. So this is the youth camp. So we gather youngsters from different
ethnic background. So this is actually a place where a lot of them meet each other for the first time? Yes, for a majority of them, this is the first time that they meet peers from different ethnic background, and it's a process, and then you see at the beginning that they are very reluctant because they don't know what to expect. And then as the time goes by, you see that they reveal their levels, they're peeling off, so to say, as a fruit, like showing different levels. One of the activities that we implement, that they want to visit the religious sites like churches and mosques for the first time, They've heard about this, but they've never had the chance to enter the mosque or the church. The reality of our life is that we go 2 steps forward and sometimes 5 steps backwards. But at the same time, by quitting, I think that I would recognize or even admit or confirm what the governments are doing, and it's actually creating even bigger divide between the communities. And just being a passive observer doesn't help, so I want to try to contribute or to be part of the change in my own modest way, together with my colleagues from the organization. I wish you very much luck. Thank you. you for showing me around. Thank you, and I hope that you bring some positive image from Mitrovica rather than all the negativities that is now. Well, you are the positive image. Thank you. Thank you very much. Thank you. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer.